Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes. We zitten hier in de huiskamer in Wilder. Wilder is plaatselijk vlakbij de Geul, vlakbij Valkenberg. En de Geul, dat is het meest bezongen riviertje hier in Limburg, waar we stellen. Een van de schoonste ballades, de schoonste ballade, is het liedje van Toon Knops. Geul, geul, beschoon besteeg. Meneer Knops, zit hier eigenlijk Limburger? Jazeker, met haar en ziel. En je bent geboren hier? Nee, in Heerlen. In Heerlen. En wie 4 jaar was een van de Wilder gekomen dus. En toen zit je met muziekbehoefte? Ja, eigenlijk wel jammer genoemd. Hij was een muzikale mens en zo gaat allemaal, dan gaat dat wel een beetje erven. Hè. Zeg maar, je zit dus troubadour, hè? Geweest, ja, vroeger. En dat doe je niet? Nee, ik doe er niks meer, de mensen weinig. Dat liedje van Geul, geul, beschoon besteeg, Ja. wie heb je dat gemaakt? Ik denk zo gaat in die 50er jaren, zo gaat 758 zat ik, hè. Ja. Eerder. Hier? Nou, laat ik zeggen 253, dat ken dan nog. Maar wanneer heb je dat nog uitgebracht? Wie heb je dat uitgebracht? Ja, het wordt de titel van Jo Erens, dat wordt toen ook gezegd, wie dat begonnen zijn. Ja, dat is toen geweest. Ja, toen heb ik dat geschreven en nog een paar liedjes erbij en zo. Dat heb ik van een weerblik toen, ja. Toen ben ik in Sint-Berg en Dal geweest met dat ding in Valkenberg. En wat Chris Hu nog daar, weet je misschien wel. En toen is dat zo gelopen, toen kwam Maastricht aan de buurt en dit aan de buurt en dan binnen. Toen hadden ze die geul schoen besteed ontdekt en dat vonden ze misschien nog prachtig. Dus ja, nu is dat eigenlijk een beetje populair geworden. Je hebt het liedje ook op de plaat laten zetten. Ja, een paar keer zelfs. Ja. En oorspronkelijk heb je dat liedje geschreven in 3/4 moord. Ja. Maar ik heb begrepen dat door zo'n Hennig, die heeft het ook weer uitgebracht, maar dat wordt niet een 3/4 moord. Nee, die hadden ook er van alles van gemaakt. En ik zeg ik toch, wie doet juist, ik zeg ik toch, ze hebben er zelfs een processionmars van gemaakt. Dus. Ja. Zeg, doet je dat liedje geschreven eigenlijk? Ja, ik doe wel nog het eraan, zo voor carnaval en zo. Op zijn Valkenbergs, op zijn Op zijn wereld, op zijn wereld. Ze noemen, wie de regionale noemen ze me wel in school, dat ik een beetje fatsoenlijker plat moest kallen. Ik zeg, ja, dat is niet plat wat ik spreek of niet. Hè. Ja, het was voor de hele gemeenschap hier dus wat af en toe slecht te verstaan, zag in hun Hollands. Ja, ik heb hem altijd Wilders gehouden, dus ik vond het van Valkenberg ging het wel een beetje om wie af en toe zo. De bekende ballade, dus van Geul, geul, beschoon besteeg, die ballade. Wie zit er eigenlijk dat van de inspiratie gekomen om dit soort stuk te schrijven? Ja, god, ik denk, de woorden zich schoen en ik denk dat struint hij. En dan stond ik wel eens op de Geulbrug of zo en dan keek ik naar die Geul en verdomme, dat is toch mooi, hè. En zo ben ik er eigenlijk aangekomen. Ik denk, ja, dat trekt toch altijd, ja, als dat, water inspireert me toch altijd, ik zeg dat ja, water daar hou ik van, dus ook van de Geul dus. Maar heb je eerst eigenlijk de tekst geschreven en toen de muziek? Ja, ik werk heel hard, ik maak eerst de melodie en dan de tekst. Eerst de muziek? Ja, ik doe altijd eerst een melodie en dan liep ik die een beetje en dan maak ik dat weer wel. Dat is niet normaal. Dat is verkeerd doen, hè. Dat is verkeerd doen. Maar het is goed om een goed te slaan. Ja. Zeg, we hebben nog meer bekende liedjes geschreven. De wind, de boterman en ik weet niet wat. Ja, dat is het hele geschreven. Je kent uiteraard het liedje van Wie op Wie Levens, de Ode aan de Geul. Ja, dat vind ik prachtig. En vanmorgen bij Stille, dat is een beetje het Valkenbergs volkslied hier. Ja? Nu hoop ik van harte dat dat beetje voor dich, Geul, geul, beschoon besteed, wat we nu dadelijk gewoon horen en het uitvoering van hun zoon, dat het zeker zo bekend mag worden, dus dat we het veel samen mogen zingen. Ja. Ik dank je voor het interview. Ja, gedaan. Muurleraad, dat liet ze drie en wie gaat hören wij. Ook moet ze werden schoen gemaakt, dan liet me her ganz weg. Maar alles wat me met haar deed, ze weet dat het haar schoonheid gaat. Want hoe zou 4 moeten gaan, als ze schuren steeds meer zou bestaan.
Kühl, wie schon bist dich. Als ich dich sehe, dann freu ich mich, dass ich hier bin geboren. Und als ich gut ins Futsal gehe, ich will immer an die